Dankjewel. Dankjewel. Heel lief van jullie. Goedenavond allemaal, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. We beginnen natuurlijk met het grote nieuws van vandaag. Ook wij kunnen er niet omheen. Er ging een brandalarm af bij Goedemorgen Nederland. En we kijken even naar de beelden. Nou, hier ook turbulentie. We gaan maar eens even kijken wat er aan de hand is. Het is in ieder geval nog steeds woensdag 24 september. Welkom bij Goedemorgen Nederland. Ja. En je zag meteen weer heel mooi wat Nederlanders doen als ze een brandalarm horen. Blijven zitten waar je zit. Ja, ik weet niet of die mensen thuis iets horen, maar laten we maar gewoon verder gaan. Dan kijken we naar het Schipstrand. Bij ons op de bank. Mensen thuis te kijken. Die denken dat ze nu... Nu moeten ze toch het gebouw verlaten. Waar we blijven zitten. dat moeten we eigenlijk doen, hè? Ja, eigenlijk wel, ja. Toch gek dat mensen in een ochtendprogramma zoveel moeite hebben met opstaan. Maar ja, dat brandalarm dat bleef maar afgaan. Dus na een tijdje hadden ze zelf ook wel door dat het verstandiger was om toch maar gewoon over een ander onderwerp te beginnen. Kijk even naar de opnameleiding. Volgens mij gaan we... Trump was ook bij de US Open, hè? Dat is ook gezien, zeg maar. Dat is niet echt zijn publiek natuurlijk. Ja, dat zijn de 3 bekende reacties in een noodsituatie. Vechten, vluchten of keuvelen. Maar dit zegt ook iets over het effect van zo'n brandalarm. Want kennelijk is dat niet een geluid waardoor mensen daadwerkelijk het gebouw verlaten. Terwijl dat wel de bedoeling is. Dus ik dacht, misschien moeten we voor zo'n brandalarm toch een ander soort geluid gaan gebruiken. Een geluid waardoor mensen zo snel mogelijk weg willen. Misschien wel zo'n oeverloze kletspodcast, weet je wel? Dat als er brand is, dat je dan uit alle speakers in het gebouw dit hoort. Hey, hallo. Hi. Nou, we hebben weer een bombastische aflevering voor de boeg. Zeker. Ik ben deze week aan de beurt met een obsessie, wat denk ik wel heel herkenbaar is voor velen. Nou, en dacht het even nietje. Ja, dat is echt, denk ik, ook voor iedereen anders. Maar ja, mag je eigenlijk wel relaxen als je nog heel veel te doen hebt? Oké, alles is weer veilig. We gaan snel door. Iets anders. De koning was vandaag samen met minister Mona Keizer op werkbezoek in Assen om een woningbouwproject te bekijken. Maar de mensen in Assen wilden vooral de koning bekijken. Hallo. Ja. Ja, nou, nog 1 keer. Koning. Kan we even omdraaien? Ja. Oh nee, dat lukt niet. Nou, jammer. Oh, het geluid van teleurgestelde Drenthe in de ochtend. Oh. Goed, de koning was daar dus samen met Mona Keizer. En dat leverde ook nog deze verwarrende foto op. Kijk, hier, dit is dus Mona Keizer. Maar als je dat niet weet, dan zou je ook kunnen denken dat hij zich voorstelt aan Maxima. Toch? Willem-Alexander, hi. Ja, wij hebben elkaar eerder gezien op de bruiloft. Maar was met die man die accordeon ging spelen van... Nee. Ik ging huilen, want jij was vergeten. Geef niks. 3 dokters. We hebben 3 dokters. Anyway, deze foto is trouwens geen uitzondering. We hebben alle foto's van het bezoek bekeken. En Mona Keizer is op al die foto's net niet herkenbaar in beeld. Kijk hier, die vrouw met die blauwe helm. Dat is niet Mona Keizer. Want die staat daarachter met een blauwe helm. Maar je ziet er niet, want er staat iemand voor met een blauwe helm. En oké, hier lacht ze heel leuk, maar... er zit net een stang voor. Er is eigenlijk maar 1 foto waarop je Mona Keizer van voren ziet. Maar zelfs dan staat ze in het donker op een trap achter de koning. Toch jammer. Nou, uiteindelijk dacht ze... hoe kan ik er nou voor zorgen dat die fotografen mij in beeld brengen? Want, en wat Mona dan altijd doet... het is even veel gedoe, maar het werkt wel. Hier. En je hebt gewoon een prachtig aandenken aan een heerlijke ochtend in Assen. Wat een dag. Dan gaan we... We gaan naar New York. Daar is de Algemene Vergadering van de Verenigde Naties bezig. En dat is weer een gezellige bedoeling. Hier, Trump houdt bizarre speech bij de VN in New York. En ik dacht, we zijn wel wat gewend. Maar het was toch wel weer next level. In a period of just 7 months, I have ended 7 unendable wars. Global warming and the carbon footprint. It's a con job. I bid on the renovation and rebuilding of this very United Nations complex. But they decided to go in another direction. They had massive cost overruns and spent between $2 and $4 billion on the building and did not even get the marble floors that I promised them.
Dit is er wat er van de Verenigde Naties is geworden. De hele wereld komt samen in New York om te luisteren naar gezeik over een afgewezen offerte van een bejaard kind. Ik snap wel dat de speech deze keer extra idioot was, want aan het begin gebeurde dit. The teleprompter is not working. I can only say that whoever's operating this teleprompter is in big trouble. Ja. Dat bleek dus Jimmy Kimmel te zijn. Trump had trouwens ook voor zijn speech al wat technische problemen. Want dit was toen hij aankwam in het gebouw van de VN. Kijk, daar loopt Trump samen met Melania. Zo pompiedompidom. En dan opeens, bam, houdt de roltrap ermee op. Moet hij omhoog lopen. Jeetje, die man is bijna 80 en hij bestaat uit cheeseburgers. Een uitvallende roltrap is een aanslag op zijn leven. En bij Trumps fankanaal Fox News dachten ze ook nog echt aan een aanslag ook. At first we thought the escalator just malfunctioned, but then so did the teleprompter. Coincidence or sabotage? On Sunday, the Times reported this. UN staff members have joked that they may turn off the escalators and elevators. The White House says this isn't a joke and is demanding an investigation. They could have hurt the most beautiful First Lady in American history. Why are we paying for a building that's just trying to injure the First Lady? Dat gebouw eet onze lievelingsmevrouw op. Trouwens, even onthouden, nooit Trump en Melania uitnodigen in Villa Volta. Hier kun je die. Ja. Dat is wel. Dat kan die studio dus gewoon. Oké. Het was dus weer een bijzondere dag met Trump. Hij heeft ook nog met Zelensky gepraat. En na dat gesprek riep Trump ineens dat Oekraïne toch zijn hele grondgebied weer kan terugveroveren op Rusland. Terwijl eerst zei hij altijd, geef gewoon een stuk aan Poetin, dan komt de vrede. Wat een grote draai opeens. Toch? Nee, dat hoeft niet. Niet nog een keer. Kom maar, niet nog een keer. Oké. Blijf mooi, blijf mooi. En nu we toch bij de oorlog zijn, er vliegen steeds vaker Russische drones en vliegtuigen boven NAVO-grondgebied. Eerst vlogen er drones vanuit Rusland boven Polen. Een paar dagen later dook er een drone op in Roemenië. En afgelopen vrijdag vlogen Russische straaljagers boven Estland. En dit weekend in Noorwegen en Denemarken verstoorden mysterieuze drones het vliegverkeer. En het ligt voor de hand om daar ook aan Rusland te denken. Maar dat weten we nog niet zeker, want de Deense politie kan die drones niet meer vinden. Er blevet klogere på, hvor die droner fløj hen. De forsvandt jo bare. Ja, die forsvandt. Og det har jeg ikke yderligere bemærkninger til. Ja, ze kunnen helaas nog geen onderzoek doen, want ze zijn eerst nog bezig met het opnemen van een Netflix-serie. Vem eier dreunert. Ga ik sowieso bingen, sowieso. En Denemarken voelt ver weg, maar wij zitten hier ook niet veilig. De drones die Rusland nu gebruikt, die hebben een reikwijdte van 1800 tot 2500 kilometer. En dat betekent dat als je bijvoorbeeld lanceert vanuit Sint-Petersburg of Kaliningrad, dan kun je tot aan Madrid komen. En eigenlijk alle Europese hoofdsteden zijn te bereiken. Behalve Lissabon, dat is dan net buiten bereik. Ja, moet je je voorstellen, in Lissabon kunnen ze niet komen. Dus alleen in Portugal ben je veilig. Ja, dat wist ik niet, maar drones kunnen niet tegen Fado en voetballers die snel janken. Maar goed, steeds meer provocaties dus. En er zijn landen die zeggen, schiet die drones en die vliegtuigen gewoon neer. Nou, in Polen heeft de NAVO dat gedaan. Daar moesten F-35's drones uit de lucht schieten met raketten. Dat is heel gaaf, maar ook heel duur. Effectief is het wel. Efficiënt is het zeker niet. Want het is natuurlijk een vlieguur met een F-35. Is meer dan €10.000. Zo'n raket is meer dan een ton. Dus voor honderden drones zou dit geen oplossing zijn? Nee, dat houden wij zelf economisch ook niet vol. Ja, als we elke Russische drone van een paar duizenden roebel uit de lucht schieten met een raket van een ton, dan houden we dat economisch gewoon niet vol. En dan zijn er ook nog experts die vinden dat Europa het hoofd koel moet houden. Het Parool sprak een veiligheidsexpert en die zei, wat je in ieder geval niet moet doen, een hot response. Dus antwoorden met militair geweld, want daarmee speel je Rusland alleen maar in de kaart. Ik wist niet dat antwoorden met militair geweld een hot response wordt genoemd. Weet je wat ik hot vind? Consent. Maar dit is... Oké. Dit is dus een dilemma. Moet de NAVO wel of niet harder optreden tegen Russische drones en vliegtuigen boven Europa? Nou, we gaan daarover praten met onze verslaggever in Brussel. Even kijken of hij daar is. Ezra van Hamelen. Ja.
Goedenavond, Esra. Goedenavond, Arjen. Ja, Esra, Europa heeft steeds meer last van Russische drones boven hun grondgebied. Wat kan de NAVO doen? Nou, je kunt iedere keer als er een drone aankomt... een straaljager laten opstijgen en hem kapot schieten met een raket van een ton. Ja. Maar dat is een beetje alsof je een mug doodslaat met een Picasso. Oké. Ja, of dat je een broodje pindakaas laat vallen... en het dan van de vloer dwelt met de spits van Liverpool. Oké, ja, ik snap. Of dat je je reet afveegt met de Monet. Ja, oké. En dat kost veel money. Klopt. Oké, maar... Ja. Maar... zijn er dan geen alternatieven? Jawel, een wapenproducent in Tilburg heeft iets bedacht. Oké, wat dan? De anti-drone drone. De wat? De anti-drone drone. Kijk maar. Dus bij een volgende droneaanval op bijvoorbeeld Polen... zal de NAVO weer moeten terugvallen op die peperdure F-35's. En die zijn in gebruik vele malen duurder dan die granaten... maar bijvoorbeeld ook dan de anti-drone drones die hier gemaakt worden. Die drones vliegen een stuk verder dan een granaat. En ze worden gemaakt met een 3D-printer. Wauw! Er zijn gewoon anti-drone drones die je kan printen. Klopt, ja. Maar je weet hoe het gaat als je afhankelijk bent van een printer. Oh ja, oké, ja. Moet je je voorstellen dat de Russen aanvallen en je geen drones kan printen... omdat je laptop de printer niet kan vinden. Terwijl de printer gewoon daar staat. Hoe bedoel je, je kan de printer niet vinden? Hij staat daar. Oké. Sorry. Ja. Ja, goed punt. Hey, ik bedenk mij net iets. Wat als de Russen als antwoord op de anti-drone drone komen met een anti-drone drone? Heel simpel. Anti-drone drones. Anti-drone drones. En Esra, denk je dat ze die ook op tijd af hebben? Nou ja, dat weet ik niet. En ik heb hier wat experts gesproken en die weten het ook niet. Ik heb wel nog wat veiligheidstips gekregen. Oké, wat dan? Dat kan ik nu niet zeggen, maar ik moet wel gaan. Gaan? Ja, sorry, maar ik moet een vliegtuig halen. Waar ga je heen dan? Lissabon, hoezo? Oké, ja, ik weet genoeg. Dankjewel voor de informatie. Esra van Hamelen.